Binnen jou er wel eens het knalt? Nee, nog nooit, nee. Nee, maar het is wel gevaarlijk, want het wordt steeds drukker op een fietspaden, hè? Dus weg met dat ding. Reed mij witte pjeltjes op fietspaden. Ze zoenen opvallen matten. Maar toch sjoggen een soort fietsers ze oer de holle. En dat zwaargt het voor ongemakken en verwoeningen. Ek bij dit pjeltje bij Tergrijft is het vaak raak, zucht een van de bewenners. Het is je wel wat. Ja, het pijltje, dan komt kijk weer de fietser, die gaat de gelukkige ballons. Maar waar hij wat gauw is, dan klappen ze er bovenop. En dan ben ze importeer, mijn wander, en dan roepen ze net een pijltje of zo. Maar dan komen ze er te laat achter dat er een pijltje is. Dan is klaboom. En dan lezen ze hier hoe de wereld. En dan jagen we het wel. Nou, dan voor de dames dat we helemaal de verband door. En dan kunnen ze weer op Kalivater. En enkele die wordt afgevoerd. Maar de ambulance, zeg maar. En daarom moeten alle fietspjeltjes voort, vindt het fietsersboen. We zijn al jaren bezig met een lobby om die paaltjes weg te krijgen. En ik moet zeggen, heel veel gemeentes die zijn er ook actief mee. Heerenveen claimt iets van 70% al weggehaald te hebben, dus dat is uitstekend. Tegelijkertijd zeggen we ook wel eens van ja, het is ook net onkruid. De ene paaltje verdwijnt en het andere dat komt. En ik denk dat er nog steeds wel ruim 1000 paaltjes in de provincie zijn. Maar Jo zegt hem dat ze wel van tevoren aankomen. Ja, ik zag hem wel aan, maar het is, als je tegenliggers hebt, zal het oppassen. Het is vervelend. Ik zou hem weghalen. Dat fietspaaltje erg ik me eigenlijk niet aan. Want, ik denk dat het goed is dat hij er staat. En dat is ter voorkoming van de auto's die hier dan in kunnen rijden. We hebben nu een campagne, dus we vragen ook mensen om met hun verhalen te komen van wat ze hebben ervaren met fietspaaltjes. Om het probleem in ieder geval te agenderen. Het is natuurlijk veelal een kwestie van bewustzijn. Denk om het pijltje. Ja, denk het pijltje, ja. Klap het net op.